7 kunstenaars zijn de komende 6 maanden gehuisvest in een voormalig leegstandpand in het Schoutenstraatje 8 in Venray. Zaterdag openden zij feestelijk de deuren van Atelier Cultura. Atelier Cultura is een initiatief van Cultura en de gemeente om de leegstand tegen te gaan. En wij zijn met 7 kunstenaars waar wij hier gezamenlijk ons atelier en expositieruimte mogen gebruiken. Cultura Venray wil de lokale kunstenaars nog meer mogelijkheden bieden om hun werk te presenteren voor een breed publiek. Het is tevens een mooie manier om de leegstand tegen te gaan. Nou, ik denk zelf van wel. Ja, ik doe natuurlijk mee, maar ja, het schept weer wat leven in een straatje als dit, waar eigenlijk toch ja, weinig te doen is buiten in het weekend ja, het uitgaan. En verder zag je hier eigenlijk heel weinig mensen. Er zijn zelfs uitspraken van mensen, Schoutenstraatje, waar is dat? Dus nou kunnen ze dat ontdekken waar dat is. Sanne Aben, Marielle van der Belen, Job Cox, Annie Druiven, Jet van Enkenvoort, Karin Juwet en Tamara Martens zullen het komend halfjaar werken aan hun kunstwerken in het Schoutenstraatje. Iedere dinsdag en donderdag tussen 10 en 16 uur en op koopzondagen zijn de deuren voor iedereen geopend die een kijkje willen nemen in het Atelier Cultura. Nou, ik vind het gewoon een super initiatief dat wij dit mogen doen. En ik denk, de leegstand is gewoon gigantisch groot hier in Venray. En het zou mooi zijn als het op een andere manier wordt ingevuld. Ja. Ik denk dat er best wel meer mensen interesse in hebben om zoiets te beginnen. Ja. Dus wie weet. Karin en Annie zijn enthousiast over de locatie in het hartje van Venray. Niet alleen om te werken, maar ook om werken tentoon te stellen. Nou, ik wil dit hier gebruiken echt als atelierruimte. Want normaal doe ik het bij mij in de keukentafel. En ja, dit is gewoon een gigantisch mooi experiment om het hier te kunnen doen. Het lijkt me leuk dat je als je hier aan het werk bent, dat er dus mensen binnen komen lopen, die zijn meestal geïnteresseerd erin. En om die enthousiast te maken. Dat ze zelf ook misschien beginnen met zoiets. Of misschien hebben ze wel interesse in een of ander werk een keer. Nou, ik hoop voor mij dat ik na dit half jaar weer een andere plek heb. Want ik zat eerst in een atelier, een kraakpand was dat. En ja, dat is nou weg. Dus ja, ik hoop, er rolt altijd wel weer iets uit als je ergens mee bezig bent. Lachen, jongen. Ja, dit is filmen. Ja, dat is wel genoeg, hè? Wie houdt er wel? Oké? Ja, deze kant. Kan je niet nou voor Jet? Oh, dat geeft niet.